je. Ja, ik had een beetje autopech. Kijk, daar heb je bij me krijgen. Ik moet een krijgen, want ik moet weer voor de hartjes houden. Ja. Ken dat nog net? Maar ik zie net op snelheid meer. Het is meer. Het plein. Haha, dat is hier in je toon ook. Nee, haha. Het is raar Chinees. Nou, het beste maar weer. Oh ja, Dan help je me een beetje snel, want we houden bij. en ik ga lekker bouwen. Later. En get er. Hey, met de mango. Nou, ik ben Lisa en het is hier hartstikke leuk en ik kan geen vies. Waarom is Drachten zo geweldig? Ja, dat weet ik eigenlijk nog steeds niet. Daarom vraag ik me af waarom ik hier nu ben. Er staan in ieder geval 2 leuke meiden hier en dat is al 1 groot voordeel van Drachten. Nou ja, ik zie je wel weer hè. Later. Oh my gosh, ik kan geen Fries. Ja, hallo. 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 Ja, hey, ik heb autopech op de A7. Kunt je alsjeblieft zo snel mogelijk komen helpen? Mijn auto doet het niet meer. Oké, ja, is goed. Ja, hey, later. Kastje man, ben ik al bruut? Ja. Ah, koeien. Hoi, Ik ben Roland. En waar bent u? ik ben Dorothee. Ik ben een nacht in het Hollandplein bij Dance City. Die hebben wat onderles van Gabon. Hier zien de achtertuin. Dus ik moest nog even hier zien wat hier gebeurt. Dat is wel mooi. Hondje.